سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټیپس څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, in het winkelcentrum. in het winkelcentrum. په بازار کې. Zullen we naar een winkelcentrum gaan? Zullen we naar het winkelcentrum gaan? کېدای شي موږ بازار ته ولاړ شو. Ik moet gaan winkelen. Ik moet gaan winkelen. زه باید خریداري وکړم. Ik wil veel inkopen. Ik wil veel inkopen. زه غواړم ډېر څه واخلم. Waar zijn de kantoorartikelen? Waar zijn de kantoorartikelen? د دفترونو سامانونه چیرته دي؟ Ik heb enveloppen en briefpapier nodig. Ik heb enveloppen en briefpapier nodig. زه د لیکونو پاکټونو او د لیک پاڼو ته اړتیا لرم. Ik heb pennen en viltstiften nodig. Ik heb pennen en viltstiften nodig. زه قلمونو او مارکر قلمونو ته اړتیا لرم. Waar zijn de meubels? Waar zijn de meubels? موبل چیرته دي؟ Ik heb een kast en een commode nodig. Ik heb een kast en een commode nodig. زه یوې المارۍ او یوې نیمه المارۍ ته اړتیا لرم. Ik heb een bureau en een plank nodig. Ik heb een bureau en een plank nodig. زه یو میز او یوه رپک ته اړتیا لرم. Waar is het speelgoed? Waar is het speelgoed? د لوبو سامانونه چیرته دي؟ Ik heb een pop en een teddybeer nodig. Ik heb een pop en een teddybeer nodig. زه یوې نانځکې او د ایږې ګوډي ته اړتیا لرم. Ik heb een voetbal en een schaakspel nodig. Ik heb een voetbal en een schaakspel nodig. زه د فوټبال توپ او شطرنج ته اړتیا لرم. Waar is het gereedschap? Waar is het gereedschap? وسایل چیرې دي؟ Ik heb een hamer en een tang nodig. Ik heb een hamer en een tang nodig. زه یوه چکش او یوه پلاس ته اړتیا لرم. Ik heb een boormachine en een schroevendraaier nodig. Ik heb een boormachine en een schroevendraaier nodig. زه یوې برمې او یو پچکش ته اړتیا لرم. Waar is de juweliersafdeling? Waar is de juweliersafdeling? د زیوراتو یا ګاڼو برخه چیرې ده؟ Ik heb een halsketting en een armband nodig. Ik heb een halsketting en een armband nodig. زه یوه غاړکۍ او لاسبند ته اړتیا لرم. Ik heb een ring en oorbellen nodig. Ik heb een ring en oorbellen nodig. زه یوې ګوتمۍ او غوږوالۍ ته اړتیا لرم. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. In het winkelcentrum. In het winkelcentrum. په بازار کې. Zullen we naar een winkelcentrum gaan? Zullen we naar het winkelcentrum gaan? کېدای شي موږ بازار ته ولاړ شو. Ik moet gaan winkelen. Ik moet gaan winkelen. زه باید خریداري وکړم. Ik wil veel inkopen. Ik wil veel inkopen. زه غواړم ډېر څه واخلم. Waar zijn de kantoorartikelen? Waar zijn de kantoorartikelen? د دفترونو سامانونه چیرته دي؟ Ik heb enveloppen en briefpapier nodig. Ik heb enveloppen en briefpapier nodig. زه د لیکونو پاکټونو او د لیک پاڼو ته اړتیا لرم. Ik heb pennen en viltstiften nodig. Ik heb pennen en viltstiften nodig. زه قلمونو او مارکر قلمونو ته اړتیا لرم. Waar zijn de meubels? Waar zijn de meubels? موبل چیرته دي؟ Ik heb een kast en een commode nodig. Ik heb een kast en een commode nodig. زه یوې المارۍ او یوې نیمه المارۍ ته اړتیا لرم. Ik heb een bureau en een plank nodig. Ik heb een bureau en een plank nodig. زه یو میز او یوه رپک ته اړتیا لرم. Waar is het speelgoed? Waar is het speelgoed? د لوبو سامانونه چیرته دي؟ Ik heb een pop en een teddybeer nodig. Ik heb een pop en een teddybeer nodig. زه یوې نانځکې او د ایږې ګوډي ته اړتیا لرم. Ik heb een voetbal en een schaakspel nodig.
Ik heb een voetbal en een schaakspel nodig. زه د فوتبال توپ او شطرنج ته اړتیا لرم. Waar is het gereedschap? Waar is het gereedschap? وسایل چیرې دي؟ Ik heb een hamer en een tang nodig. Ik heb een hamer en een tang nodig. زه یوه چکش او یوه پلاس ته اړتیا لرم. Ik heb een boormachine en een schroevendraaier nodig. Ik heb een boormachine en een schroevendraaier nodig. زه یوې برمې او یو پچکش ته اړتیا لرم. Waar is de juweliersafdeling? Waar is de juweliersafdeling? د زیورات یا ګاڼو برخه چیرې ده؟ Ik heb een halsketting en een armband nodig. Ik heb een halsketting en een armband nodig. زه یوه غړکۍ او لاسبند ته اړتیا لرم. Ik heb een ring en oorbellen nodig. Ik heb een ring en oorbellen nodig. زه یوې ګوتمۍ او غوږوالۍ ته اړتیا لرم. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!